Dit ben ik. Wie is Dave Dekker eigenlijk? Dat ben ik. Iemand die heel erg houdt van zingen. Ja, want je bent al heel lang bezig, Dave. Heel lang bezig, ja, vanaf mijn 10e. Ik heb in de musical Siske de Rat gespeeld. Ik ben tweede geworden bij de Voice Kids. En ja, nu ben ik gewoon verder aan het gaan met mijn muziekleven eigenlijk. Dit ben ik is een album geworden met hoeveel liedjes erop? Met 12 liedjes. En van die 12, van alles door elkaar, hè? Van alles door elkaar, ja. Van liedjes die er al waren en nieuwe liedjes. Ik ben trots op het hele album. Zeker weten. Dat is natuurlijk een van mijn dromen die uitkomt. Ja, want heb je er ooit aan gedacht dat je een eigen album op zou nemen, wat gewoon in de winkel ligt? Ik heb er nooit aan gedacht dat ik ooit een eigen album zou uitbrengen natuurlijk. Maar dat was wel echt altijd al een droom van me. Ik ben trots op elk liedje wat hierop staat. Maar toch vind ik dat Twee lege handen enzovoort vind ik wel mooie liedjes. Zeker weten. Ik sta nog steeds in de top 100. Zeker weten. Is dat apart? Hoe voelt dat? Hoe voelt dat? Ja, geweldig natuurlijk. Ik bedoel, ik ben maar een jochie van 15 en die staat dan in de top 100. Dus dat is natuurlijk hartstikke leuk. Oh, Rotdag. Ja, Rotdag, dat heette Klotendag, maar dat mocht niet van de radiostations. Want kloot is natuurlijk een vleesware, dus dat mag niet. Dan krijg je zoiets te horen en hoe reageer je dan? Zo van, hé, dat mag niet. Precies zo eigenlijk wel van, het mag niet. Maar voor de rest, ja, het is natuurlijk wel jammer, want mijn voorkeur is natuurlijk Klotendag. Maar ja, Rotdag, dat is ook wel goed, toch? Ja, en dan speel je in zo'n clip en dat ziet het eruit alsof je gewoon in een speelfilm speelt. In een speelfilm. Nou, het is wel ietsje anders natuurlijk, maar het is natuurlijk wel heel leuk om je eigen clip te hebben. Wat ik graag in een clip zou willen doen, weet ik veel, misschien een ruitje ingooien of zo bij een liedje. Dat lijkt me wel de eerste keer leuk om te doen bijvoorbeeld of zo, maar...